Dit programma wordt mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Wierda Vermogensbeheer. En dan hebben we even op de mensen. Young man, YMCA. Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, need to be unhappy. It's fun to stay in the YMCA. It's fun to stay in the YMCA. They have everything but a little joy. Ja. We gaan beginnen, dames en heren, de kampioenskeuring championship. We beginnen met de oude hengsten. Are you ready, ladies and gentlemen? The championship now. En ik zie de eerste Prachtig mooi beeld, zag van achteren, dat ze kleersteren. Mooi dat we dat zien leren kennen. Ja, de kant door de banen. Stappen een paar pasjes. Komt Vonger als eerste dat het goed is. In draf. Winnen met Vonger 4, 7, 8. Team op kop aansluit door er een mooie muziek achter. En ik mag het enthousiasme laten blijken, dames en heren. Voor Vonger 4, 7, 8. Een paar pasjes in de stap, hoeven we niet meer op te stellen. Alleen nog even stappen en dan En ga je gang. in de Een draf. dak mag eraf. Ja, prima. Ze hebben al genoeg besjoerd van teert bij, dus. De muziek hier nou wel, naar je volume daar. Ik zie dat we niet eens dat we doorkennen. Vonger. Nou, het is al een eer voor Vonger, denk ik, dat er hier Dat mij het erbij is. Hij zal, denk ik, net bij de bovenste twee eindigen. Maar alleen nog wel het feit dat je mij doet. Vonger 4, 7, 8. Keurig presentatie. Ja. Dan komt Johannes, Komen we denk nu ik. binnen. Ja, dat is de volgende in de catalogus. Ja. Championship, En, ladies Aag is and binnen, gentlemen, ja, dus dames en heren, dan madame komt en Johannes. messieurs, meine dames en heren, jetzt Johannes 4, 8, 3. Prachtig. Wat een raskikker. Wat een juweel van een hengst. Stukje stappen. Dan een volle. Zoals de Grutsker ik afspatten bij Hagen. Ja. Ben benieuwd. Ja, dus Ben als we het benieuwd. maar op stal hebben. Hè? Ja. En nu nog regerend kampioen hè, van de oudere hier. Jazeker. De titelverdediger. En die is in Siegerswoude. Die is in Siegerswoude, zei Ja. Bert. Jongens. En jou keer ik nog een best optreden, hè? Heel Je net. dat even net. Jongens. Je had er niet echt die top voor. Schitterend. Ik een mooie regelmaat, hè. Geweldig. Nou, dat is imponerend. Geweldig. Schitterend mooi. En hoe mijn pot leert opschroeven dat hij misschien dan nog wat verder komt. Nou, Marcus 491 nu. maar we zijn aanst nog maar even direct erachter ik even vertraagd, hè? Want het kent. Championship. Marcus 491. Even in de stap. Dan moet het gebeuren. Alhoewel die draf maar een bepaald gedeelte is van de beoordeling. Hoe zijn ze gebouwd? Prachtig, Hoe ik is de het stad? exterieur. Zo mooi gelijnd en modern. Al die dingen spelen Echt rol. een raskikker, die houdt zulke mooie hindes. Maar een mooie statuur.
Marcus, zet hem op. Marcus 4, 9, 1. Jongen. Als Soeder de bergen bestijgen, zag ik hier uit het tuin worden. Schitterend. Jongen. Dan Kom kun op, je het Hendrik. ritme vinden. Ja, Hendrik, kom op. Laat u eens even in extase komen van Marcus Jouwer Johanine. Het wat meer moeite dan Johannes om zijn balans te Ja. vinden. Is wat onregelmatiger. Ja, dat kun je eigenlijk net permitteren in zijn ronde. Nee. Maar goed, het gebeurt, hè. Want hij had ik hele sterke momenten erbij. Iets minder explosief. Ja. Stukjes. Ah, Hengsten doet nog een scherpje bovenop. Zullen we nog even naar hoe kampioenschap. Johannes dat die in hier krijgt. Ja, daar komt Ja. er. Moesten zijn hoe Ja. groen en hoe Ja. explosief wat hij Hier vanuit is het schouderwaai Jurre. optreedt. 4, Geweldig. 9, 5. Echt een lust voor tegen om koud van te worden. En dan Nou, Jurre vanzelf. Ik net een liedje, jongen. en als Jurre nou zijn reputatie bier maakt, die Ja. alle jaren eigenlijk wat er mij doet alleen maar beter worden, Ja. maar een van de dag. Ja. Dan ben ik bereid dat er dat kunststeekje nou Ja. ik uit heli kan. Ik vond hem in het begin van de dag netjes in ieder geval. Ja. Ik Nou, ben uit dat hij wat er nodig docht. Engels even opnieuw. Ja. Prachtig in zijn front nog weer. Imponerend. Heeg van de Vlierik. Denk ik Jurre. Als een koning hier in het BTC. Oh, even rustig. Ja, en nog weer een fietsje. Ja, heel knap. Toch, ja. Best nog. Misschien krijgt ietsje het voorbeen nog ietsje meer uit kennen, maar het weer heel knap. Er komt er nog een keertje. Achtergoed bij de les. Ah, toch heel sterk, hè? Als het nou zo short. Ik vind het heel moeilijk om dan te zeggen van nou Johannes of Jurre. Ik vind dat ze beide geweldig binnen. Ja, Onel kon wegen. Ja. Of Safako. Ja. 5, 0, 3. Maar ja, je komt de volgende krek. Je hoeft ik nog net rot te strepen. Nee, ja, waar minder hinders komen er eigenlijk net meer, hè? Nee, dit is de crème de la crème Ja. van het stamboek. En voor u als Friese fokkers is het nou alleen een magniertje, maar een grote gay. Zo'n luxe donderik en zo jeugdig nog die team. Dat valt ik extra op. Dat meest ik mij nemen, vind ik. Dat een tretje hier nog zo jeugdig gewoon doen. Oh, Ze moeten natuurlijk heel graag een keer op dat heusste scafotje staan willen. ja. Reservekampioen bij de Aardenvlien hier. Maar het team het op zo'n soort moment dan op elkaar is wat lijst dat er wat te heat wordt. Hè? En dat er aan haast Ja. net meer te... Dan is er net bij te horen. Nee, dat is nou eigenlijk ik wel wat zijn. Ja, het is net constant genoeg, ben ik bang. Nee, en het betekent zo dat de expressie meer is dan Nee. bijvoorbeeld hier of Johannes. Nee. Want dat kan je soms dan wel een stukje goed hier, dan show je dat nou wel eens. Ja, Prachtige muziek. Holwijk staat alweer te dansen daar. Presentatie in de dat kampioenschap. orkest die maar kleermeisje. Hier is Marties 5, 0, 4. Dat vind ik echt een schitterende hengst om te zien. Ja, net van het kampioen West. Nee, We weten wat er ken. wat een atleet van een man. Hoe is de vorm van de Dijs? Ziet er Ja. prachtig uit. Maar vooral van een man in de lange lijn biedt. Weer geweldig. Ja. Maar nog maar aan de hand. Ja. Dat kende ik, want dat heeft er bewezen. Ja. Maar goed, dat er het nou goed tegen Ja. hè? Je wordt er super... Heel spannend. Dat zijn bijvoorbeeld Jurre en Johannes. Die zijn heel constant. ja, Maar Mathies had een beker. Ik ja, trek dat klopt. even net tussen, joh. Ja, moest je definiëren, dat volkje. En moest je zien hoe er omheen komt, hè. Jongen. Oh, even wachten, Jasper. Oh.
Enkel een onregelmatigheidje voren, maar andere toch is het enorm wat er snel is. Nou, prachtig, prachtig. Hij klauwt haast naar voren. Ja. Ja, moest eens even zien. Kampioenscheuring, dames en heren. Wat een atleet. En wat een schoudervrijheid op het moment. Maar ja, dan had er toch even niet wat pasjes bij dat er voor net even helemaal kon bloed. Yes. Maar hij had een actie Als in de hoes. laatste. Verschrikkelijk. Auwens 5-1-4. Nou, Ouwert wie jouwer. Dat zou dan de laatste wijzen. ja. Zeven hengsten in de strijd. De crème de la crème van het KFPS. En ik ouder Deze maak het een prachtige geweldige indruk. zaterdag. Alleen nog al zat er binnen komt qua Elk jaar model hier in en rasuitstraling. Echt Ik was erbij. een plaatje om nooit te zien. Auer. 5, 1, 4. Ik hoor de muziek al. En hij had ook een hele soort supporters langs de kant. Ja, elastisch. Heel lienig. Ik in de voorhand met name. Ik vond eens even een onregelmatigheid in de voorhand. Ja. Maar bloed een imponerende hengst. Het gaat nou zo om de details. Jongen, jongen. Dames en heren. Hengsten. Ik vind het geweldig knap hoe de jury dat in die kwarte tijd altijd een zin kent. Want ja, sommigen zijn even wat onregelmatig. Maar Ja. die meisjes soms wel in het moment dat het goed gaat, wordt een hele mooie beweging. Ja, ja. Ja, maar hoe zwier straf je dan Ja. een foutje jou, hè? Ja. Dat is het hele aaien Ja. uiteindelijk, en met het om gaat. Ja. Die hebben Maar daar even staan. uitvoegen. Constant beeld van gemaakt worden. Zo mooi staat hij erbij. Vonger 478. Dat ene oortje nog even. Ja, precies. Hij luistert. Hij luistert. Gaat hij ook luisteren als ik de uitslag zeg, dames en heren. Een prachtig optreden. Een optreden met heel veel fans. Stoer als hij is. Statuur. Glans. Maar we gaan afscheid nemen van Vonger 478. Hier Met kan ik het applaus. verwachten. Ja. Maar Oh nu, Johannes. de kampioen nog. Wutter naar huis, als die het af, krijgt er nog een kans. Die Agen die heeft het. Van mij wel, maar ja, ik ben geen Ik heb me jury. net voorgesteld dat het net verder gaat. Maar we zullen het zien. Ja. Mooi, en wel zegt hij, maar dat hart dat gaat zo tekeer. Dat weet ik zeker. Johannes 484 kennen we allemaal. Kampioen, referent, paard van het jaar. Wat was hij nog meer? Ik weet het allemaal niet. Maar gaat het doek vallen nu voor Johannes 484 in deze kampioenskeuring? Wat denkt u? Nee. Hey. Hey, kennis op de tribune, hij blijft dan ook binnen! Marcus 491, nog altijd een prachtige, jeugdige uitstraling. Ook supermooi voorgebracht hier. Indrukwekkend optreden van Marcus 491. Maar dit is het moment dat het doek gaat vallen voor Marcus 491 met enthousiasme van u allemaal. Marcus, maar ik net mij naar het laatste eindje van de kampioenskeuring. En dan Jurre. Een van de absolute grootheden geweldig. binnen het KFPS. Hij won niet eenmaal, hij won niet tweemaal, niet driemaal, niet viermaal. Hij won 5 maal het kampioenschap. Maar er zijn grenzen. Jurre 495.
Geweldig voorgebracht nog weer. Wat een uitstraling. En hij kijkt met een schuin oog. Kijk hem aan. Wat gaat hij nou zeggen? Dames en heren. We nemen afscheid van Jurre 495. Ach, Jurre de Ruud. Hij hier toch een mooi optreden. Ja, maar geweldig. hij leidt Ruud. Ja. Geen Dat toch. kampioenstitel voor Jurre. En dat doet even zeer. Ja, Ja. Lux. Diemen. maar dan verwacht hij toch Mooi wel dat behang. Diemen erin bloot. Ja, maar die hier net een hele Nee. oertjoerende presentatie niet krijgt. Nee, onregelmatig. Ja. Kijk even op mijn spiekbriefje. Als je nou binnen nog. Spannend is dat, hè? Wel nou, spannend, hè? Zullen we maar zeggen wat we gaan doen met Tiemen? Zullen we maar zeggen? Het duurt anders zo lang, hè? Dan lopen we weer uit. Er zijn maar 3 mensen die weten wat er met Tiemen gaat gebeuren. En ik. Jullie lekker niet. Supermooi hengst, dames en heren. Maar hier is het einde van de presentatie van Tiemen 503. Diemen druk uit. Ja. Nou ja, op basis van die script Ja, klinkt ja. er, ik wil in fine. Ja, maar dan verwacht ik dat Mathies Wolter ook hier. Dat likt het mij wel. Als je dat Langzaam weet. maanden tot bijna aan de grond. Nog een jaartje doorgroeien en dan bereiken ze de bodem. Prachtig behang. En wat een beweging. Wat had deze hengst een fans. Maar ja. Wat denkt u, dames en heren? Mathies 504, blijft hij nog binnen? Oh, u denkt dat hij binnen blijft. Hij blijft binnen. Ja, die bloot is wel. Ja. Oude 514. Johannes en Mathies. En nou is de vraag, wat ouder ik nog een keer meenemen. Dat Ja. ze nog een ronde draven liggen. Ja, Kijk eens. Super ervoor staand. Oortjes naar voren. Zeer attent. Mooi optreden. Oude 514, de laatste in deze groep. Daar gaan we ook afscheid van nemen. Nou, dan wist het wel, Gerrit. betekent die feiten dat de kampioen en de reservekampioen der stenen. Ja. Wat is het dan genieten in zo'n kampioenskeuring oudere hengsten? Allemaal iconen, iedereen heeft zijn eigen favoriet. En ja, wij mogen dan bepalen welke 2 hengsten wij overhouden. En dat zijn Johannes en Mathies. Puur uit de beweging is het misschien toch Mathies wel. Hè? Maar ik weet het net, ja. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Of zal ik eerst de kampioen bekendmaken? Maakt het niks uit, hè. Maakt niet uit. Het is een rubriek met paarden die veel duurzaamheid tonen. Paarden die heel veel rasuitstraling hebben. Die goed stappen en in draf net even wat extra's laten zien. Ik houd u niet langer in spanning. Hij is vandaag al preferent geworden. Hij wordt vandaag kampioen oudere hengsten Johannes 484. Toch Johannes. Toch Johannes. Ja. En een hele mooie reservekampioen in Mathies 504. Die zich weer heeft gerevancheerd. En die een hele mooie comeback maakt. Gefeliciteerd. Nou, prachtig. Prachtig mooi gezien. Kampioen Johannes Prachtig mooi 484. Wat een emotie, hè? Dus jongen dat je de hele dag hoe die 3 mei leeft daar hokken maar. En Voorzitter Ja. komt er al aan. wat is er de Fokkers, grut? eigenaren, kom erbij. Fantastisch toch, hè? Ja, Johannes geweldig. 484. En ik een geweldige comeback vind ik voor Ja, Triple Mathies, A. hè? Wat Zeker. Top hier is nu in deze Zeker. groep. Wat een prachtige slotakkoord. Johannes 484, de zoon van Janne 454. Geweldig mooi appreciëren. Kampioen Ja. hengstenkeuring. Emotie die erbij zit. 2025. Een winnende boppenslag bij de PC is vergelijkbaar misschien. Voor mij dan net, maar in elk geval... Ja, ze had ieder zijn charme, maar dit is prachtig mooi. Ja. De fokker Johannes Bakker nog even bij die Noordtocht. Staan we hier onze voorzitter. Zijn zoon erbij. Ja, prachtig. Lietse Jimte. Ere hier. Ja, nou even dat. De verrassing. Ben ik het echt? Hij hier blijkbaar net goed Nee, verstiend. ben ik het echt? Ja, Dan komt Marieke nog weer aan. geweldig. Ja. En Marieke, Pieter, zijn vrouw komt eraan nog.
Rietenbrot op Johannes nog altijd, neem ik aan. Ja. En hun vaste stalruiter Jelme Ketelaar, die heeft daar natuurlijk ook een hele Het nadrukkelijke... zijn niet oordeling. zomaar momenten, dames en heren. Nou, we zullen nog even genieten. Even naar de ronde van Johannes en van Mathies. Johannes met kampioensland om 2 uur op rij. Kampioen, dat is formidabel. Zeker. Hè? Ik een belening voor zijn rol in de vakkerij, denk ik. Ik kan er ik besteden. Winnaar van de Silver Bowl, Gosse 526. En dan is Gosse 526 in aantocht, dames en heren. We willen ook graag de fokkers-eigenaren daarbij betrekken. En natuurlijk Radboud en Natasja. Mooi. Zoon van Nane 492, uit de merrie van Beert 411. Gefokt bij A. Leijendekker in Witmarsum, J. Kleinstra, Groningen, eigenaar. En fokkers, kom er even bij. Dus... Natasja en Radboud, gefeliciteerd. Silver Bowl, aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Silver Bowl uitgereikt hier. Mechtelt gaat mede ereronde rijden. En een mooi plaatje voor de fotografen. Misschien nog even opstellen dat de pers mooie plaatjes kan maken. Gosse 5, 2, 6. Met z'n allen. Nog even naar de jongerenhies. Ja, Daar zal er toch wel wat meer om het kampioenschap strijden. Denk ik. dat denk ik hoor, ja. De groep is vrij grut. Nou, super. Zijn we klaar, mensen? Komt-ie. Hier is Wieboud 511. Wie wordt 4-4 als eerste? Misschien wordt wat laatste beschenkt dat het. Want hij is zo naar Mexico. Ja, Hè? ja. Ken je laatste rondje bij ze Ik verloren? kan in Mexico. Ik wil zoiets organiseren, ze volle binnen ondertussen heen gaan. Ja, nou ja, dat zou ik kennen. Maar dan vind ik dan maar te doen en ik dat ik eens even. Ja, dan moeten wij er zeker even heen. Ja. Nou, Ares hoe we zitten, dat slaat het vast. Goed. We bepalen u staat de wedstrijd. Met komt bier door. van binnen, ja. De trots van Leni Heitema uit Boens. De fokster van Wieboud 411. Hij neemt de Okkema. Nou, mooi in het front zat de Jenny in elk geval. Toch, ik word bij opnieuw een hele oorsprekende verrichting. Dat het hier van een mooie koer, hè? Ja, best. Hoort ik de stap ver, hoort de regelmaat erin. Ik Knap. vind het knap. Ja, nou weer er even rommelig. Ja, maar Maar toch heel het is knap. maar een beetje. Ja. Ja, best Prachtige genoeg. presentatie van Wieboud 511. Volgende. Ja, heel best. Jullie zullen nog even in de vertraging. We hebben hem helemaal goed vanuit de regie. Ja, daar springt er dan even en dan wordt er even onregelmatig. Pak er het voet maar op. Coördinatie even in de war, maar het pakt er toch vrij Aan snel u. weer op. Binnenkomst van Boetse 516. Ja, dat neem je dan een vaderpaard, zo Piet Hettinga van Burg het vroeger voor zijn boet. Zat die binnenkomt en daar stiert even. Compleet. Ja. Ja, een schitterende rostypische Friese hengst. Mooi van statuur, ik. Ja, die stut valt me zo op. Dat hier vanmorgen ik al. Dat die stiert er haast als een zeil op. Ja, ja. Ja, dat binnen tekenen van ja, zenuwen, opgewonden. Brekelheid. Ja, wat dan ook. Ja, schitterend. De
fatsoenlijke dans pakken. Ja. Team Visser geniet op de tribune, de eigenaar. Nou, kom op, Edwin Gorter. Laat je nog eens even genieten van Boet. Nou. Op zien. Draad rondje zetten. Wiebouw, plakje heen. En plakje heger, ja. Dan die van Boet. Maar goed, daar komt Boet nog een keer. Boet toch imponerend en het je toch in wat hele sterke bewegingen. Publiek hier in het BNC. Maar is toch wat Wat minder een support, wat een in ondersteuning. totaliteit dan Wat een fraaie hengsten. ietsje op de voorhand. Maar ja, ik zag Rijn, massaal kom eens hinder aan. niet op de achterhand te zetten. Enorm. Ja, daar komt er weer. Het wat treden van gewicht moet dan droegen worden door die achterhand. Nou, dat moest net onderschatten. Wie hebben we hier? Dames en heren, hier is Hegge 5, 2, 4. Daar hebben we heren, nou ja. Nou, hielpen, kindervoorzitter. De kampioen van 2022. Wat een Stiert er prachtig nog altijd beeld. geweldig op, hè? Ja, en zo Ja. jeugdig Ja. nog ik ben, hè. Dus het straalt er aan alle kanten nou. Ja. Nou, van de Moon weer imponerend binnen de draafronde. Even rustig. Ik stap in de hoek een bekker even wat inhouden en weer even verzamelingen. Tot er nou ik? Ja. Dit lijst hij hier even beter. En dan rint het in zijn green zo. Ja, precies. Ja. Maar toch heel best. Heel netjes. Er komt er nog een keer, als dat nou juist even, dan heeft het toch wel hele sterke en krachtige bewegingen. Wat er even die romte had en die holle net voor het hoeft. Nee, ongeweldig. Nou wordt er weer wat scheef. Ja. En ja, dan is mis mij de cadans en de balans. Hilbrand, 5, 2, Nou. 5. Ik denk dat die man morgen op een bank liggen. Ja, dat voorbrengen, dat is niet niks. Ik denk dat zelfs Usain Bolt er wonen hier, ja? Ja. Ik zou het net samen proberen, ja, kom weer. Hilbrand die rekt het even, hoe ziet het theewetter? Hilbrand denkt dat er in de film Zorro speelt in Ja. plaats van dat er hier in de arena zit. Dus de derde, Wat een stap had hij. geweldig. Wat een pas. Hij is wel heel sterk. Ik zoek voor nog iets meer verheving hebben. Ik vind wel een heel mooi tempo. Ja, dat wel. Ja. Misschien dat nog even de regelmaat, Ja, die is- de rust in de... Die is groot. Ja. Dat is gelijk hoor. Ja, je reed er toch heel sterk. Mooi fjouwerkant. Ja. Maar je er wel wezen. Toch wel hele soort souplesse ik in zien op de Daar, dames en heren, is Kees 5, 3, 1. Ja, prachtig hoe ze dan even staan te discussiëren. Hè?
Hè? Nou Kees. Maak je er maar een feest van. Dit is dingetje. Ja, dat leidt er al uit, dus Kees maar het waar. Hij heeft wat moeite om gesloten te bloeien. Het ticket no crack op het moment, dan komt het uiteindelijk een hele beetje achterom. Doet wel mooi in de regelmaat. Ja, dat wel. Nou, dat is een lange dag, dames en heren. U blijft enthousiast, zo mooi om te horen. Wat een evenement, de KFS. Ja. Beetje gebogen van boven in de bovenlijn. De hele wereld kijkt mee, dankzij Omroep Friesland. Dat is heel duidelijk zijn. Ga naar Martsen, 5, 2, 1. Daar hebben we Martsen waarvan we even dachten bij Blotie, maar daar is hij dus. Ja. Uit de sport erbij kwam, benijd wat hij doen kan, onderhand. Ja. Nou, Martsen, dan ben ik. Maar hier op het Olderbergse zijn of je nog kans maakt in dit selecte gezelschap van alle toppers. Hè? Ja, ongelooflijk. Ga er maar aan staan. Ja. Ja, een hele nette presentatie, maar van mij eindigt het avontuur. Ja. Martsen, die is de kampioen voor in de Jeren. Ik wil graag zeggen, het is netjes. Ja. Maar het is niet, het spat er net uit. Jongen, maar de lotte leidt af verhipt Ja. heeg en dan is het wel rond voldoende, maar het is net goed genoeg om een rol te spelen bij een kampioenschap. Want dan kiest alleen nog maar voor de allerbeste. Maar iets meer expressie in zitten. Nou, dat Wat, ja, dat is moeilijk om exact te Kampioenschap. oordelen. Dit is Jipte 5-3-3. Jimte. Die moet wel wat bijzonders hier op voorhand. Wow. Jippe zo de baan ik had u. Ja, zo de haast de baan uit. Mij de voorbrengen erbij. Ja, hetzelfde verhaal, een hele nette presentatie, maar net die kampioen waren van mij. Deze voorbrenger had wel moeten niet het knopen net loslaten. Wat een kampioenschap, dames en heren. Wat mooi. Want dat wie wat even mooi. net niks. Dat is er nog een keer. Nee, maar best genoeg. Ja, nette presentatie. Dan word je kampioen worden, maar je meer werd als netjes. Ja, dan is dat net genoeg. Nee, En we kunnen het zo alle keer, jongens, let ik in misverstaan hoe bestaan. Met Maar dat zal bij de jury precies zijn. Jeppe 5. ja, en dan gaan we Jeppe. Nou. Die had nog net een sterk vallen litten. Dus, Dat is juist ook wel op de gezichten van de jury. Van jongens, hier gaan we rekening mee. ja. Zo'n elke in mijn lip lezen, Matteke. Ja, Ken dat, maar. ja, dat Ja. toch dat je krijgt, ja. Maar goed. Wat een steady state dit hier. Jongen. Ongelooflijk. Nou zien we dat door de bocht. Ja, het bloedt wel mooi bij die voorbrenger, hè. Hij heeft net de neiging Nee. om put te spatten. Nee,
dat doet het nog wel even. Ja, nou zal het wijzen. Het Daar pakt komt er, hè. Het pakt er. Voor even, krijg een diesel. Je moest even op gang komen, maar dan is ik optimaal. Op dat stukje gaat eigenlijk alles goed, hè? Ja. Ja, imponerend. Op nee, toch Dit bij. even. Beschouw het even, Henk. Nou, heel sterk van achteren ondertredend. Sprong goed broekend. En heel royaal vanuit het schoudervoren. Maar een enorme knieactie. En een extra uitstrek en zuiver van die voorstoel. Eigenlijk optimaal. Murk. Geweldig mooi in balans. Ik Hier. in deze wending nou even. Heel knap niet. Heel mooi optreden Ja. daar. Murk 4-0. Maar nou met Murk aan de bak. Ja, die weer toon is zo prachtig. Maar moeilijk hè, om zijn hinterkant op zo'n beslissend moment perfect ervoor te zetten. Dit is toch wel een mooi stuk. Ja. Maar ja, de regelmaat is Ja. een beetje voort, maar Ja. dat heb ik te krijgen met de leeftijd. Dus dan hier komt je voor het eerst in deze entourage. Ja. Het je wel, die lossigheid weet ik het van een moon, ik word hier. De Het hele jongens. lichaam. Maak een opwachting. En komt echt ik van de groen. Ja, en dit is toch... Ja, wel heel knap, Hier hè? is- Maar ja, dus juist hier, hè. De Bijna. voorbrenger kan hem hard Vijf. net. haast net 4, houden. Nee. 5. Pellen. Ja, hoe kan je het mij nog meer vertellen? Ja. Grutramig. Fokker van het jaar, Joert, hè? Ja. Nou. Te halen een goede dag. Nou, maar je nog verder. Die bloed ik mooi onder controle bij Jasper. Ja, nog wel heel knap en praktisch niet fout. Iets verhevener kennen. Maar Wel mooi. Mooi soepel. ja. De spanning Laatste straalt nu. trouw. Daar komt Pelle nog een keer. Als je lange halen gauw thuis zitten ze dan, maar met Pelle ben je gauw thuis, hè? Dat is zo zijn. Pietje strak in de bovenlijn, maar toch wel heel knap hoe er Prestatie van de deze Hengst. kampioensronde. Rutger 5-4-6. Ben we er nou? Nou, dat is dan de laatste, ik denk. Ja. Ja, dit is de laatste. Ja. Net makkelijk om hier even je nu te visken, Henk. Nou, Rutger. Ook nog één kans. Het uur der waarheid. En Matt Noos. De voorspannen. En slag het op. Hé, hey, Rutger, kom op. Het begin is goed. Heel knap toch. Dik in die wending. Even rondnemen. De kruis
krijg de indruk dat die jongen hier op het eind van het verhaal een beetje uitroept. Ja, en dan komen alle hengsten nog een Beetje, keer terug in nou de ja. groep. En dan gaan we de spanning verder opvoeren. Ik vind wel dat ze ten opzichte van de orde echt wel het verschiltje in kerst in het gemak van de beweging. Ja. 11 hengsten Maar in het Het moet algemeen kampioenschap. dat is meer bevestigd en hebben Nou, meer zo dadelijk routine. weer een En vind ik beter selectiemoment bent onder de meemaken. omstandigheden, denk ik. Wat denkst? Nou, ik vind het Invoegen heel lastig deze uiteraard. keuring. Ik verwacht eigenlijk de regerend kampioen erbij. We doen dat altijd hier in En dat zou verweven betekenen dat er zijn titel mogelijk prolongeert. Of hij wordt dan reservekampioen. Dat kan Ja, natuurlijk ja. ik nog. Dat moet ik net uitsluiten. Ja. Ja, dan zou er nog één bob uitsteken moeten. Ja, dan jou ik her toch. Ik ook knappe papieren. Maar ik, ondanks zijn jeugdigheid, kras ik Murk ik nou net erop. Nee. Onze Jim heeft dat weer super gedaan, dat voorbrengen, samen met zijn vader. En inderdaad, Wat was een Toos, hij is heel brand. Ja. prachtig baan, Ik- dames en heren. Robuust Een glaasbak, ijs. dat jouwt niks. En hij kijkt even om zich heen. Ik heb het natuurlijk over Wieboud 511. We gaan afscheid nemen van Wieboud 511 met applaus. Ja. Nou, ik denk dat Boet u zich verletten zal. Dat denk ik. Ja. Boet En Martje. 516. Altijd veel fans op de tribune bij Doet toch Boet. een imponerend hengst die doet, Temperamentvol. dat er hier voor u stiet. Ik kan haast niet wachten. Gaat Boet nog een ronde verder? Of gaan we ook afscheid nemen van Boet? Dan afscheid nemen van Boet 516 met uw waardering. Ja. Heren 5, 2, Wij zien ze beide hebben bloot. Ja, Die kijkt ook En al vermoedelijk ben wij aan de het zak. aanvang. Ja. maar hij had een heel volle indruk. Moderne Friese hengst. Prachtig beenwerk. Veel uitstraling. Mooi zoals hij erbij staat. Maar ja, we kunnen niet alles binnenhouden. Maar Heren 524 blijft binnen. Ja. Toch wel. Geen verrassing van mij net. Nee, van mij ook net. En dan komt Hilbrand. Samen mooi Zit totaal. die erbij, ja of nee? Oei, oei, oei. Energie volop aanwezig. Staat te popelen. Spannend, hè? En ik wil Jasper daar niet zo lang meer blijven laten staan, dames en heren. Dus ik ga bekendmaken wat we met Hilbrand gaan doen. Die houden we gewoon binnen. Ja, wel degelijk. Supermooi, Kees. Kijk eens wat een oogok. Verwacht Kijk je eens net even dat die er kant bloot, op, maar- die kant op. Ook een hengst inmiddels met een mooie schare aan fans. Maar Kees 531. Hiervoor gaat het doek nu vallen. Met applaus. Ja, dat gelijk, Gerrit. Nou, Jimte. Jimte. Patent staat hij ervoor. Maar we gaan afscheid nemen van Jimte 533. Ja. Nou, de kampioen. Dat nooit dat bij mijn kruisjes nog binnen. Jeppe. Jeppe. Nou, die verwacht je eigenlijk wel dat de bloot. Ja. Toch weer imponerend. Is die niet kampioen vorig jaar? Ja, kampioen in 2024 wil niet zeggen dat je kampioen wordt in 2025. Kijk, dames en heren, naar Jeppe 537. Toonbeeld van het Friese paard. Supermooi. Gebouwd. Wat kan hij dansen, wat kan hij bewegen. Wat gaan we doen met Jeppe 537? Die houden we nog even binnen. Nou, Ja. hier hebben we Murk. En dan Murk. Murk 540. Op dit moment gaan we afscheid nemen van Murk 540. Murk hield er toch uit. Murk wordt bedankt. Nou, Ja, fokkers van het jaar. Zult het maar halen, die titel, mensen. Dan zie je hengst ook nog terug in de kampioenscheur. Pelle 545. Dan denk je, nou, op zo'n dag fokker van het jaar worden, dan is het ook wel een keer mooi. Ze zaten ergens achter in het Stroodorp, hadden het helemaal niet in de gaten. Moesten ze van ver halen. Dan komt de hengst nog in de kampioenscheuring. En dan gaat de jury daarover beslissen. Pelle 545. Blijf binnen.
Nou, Sure eens aan. een verrassing. Dat is wel een verrassing. Ja, nou, dat maakt het zo'n dag ik best Ja. mooi. Ja. Rutger 546. Het is zijn laatste optreden. Zo even prachtige drafpas te zien. Maar die draf, en u hebt dat bij de podcast van Omroep Friesland kunnen zien, is slechts een klein onderdeel van het totaalbeeld wat we willen hebben. De stap telt mee, de bouw telt mee, de draf telt natuurlijk ook mee. En er komen er nog veel meer dingen om de hoek kijken. Op dit moment, dames en heren, nemen we afscheid van Rutger 546. En zo hebben we dus jouw roer. Herren, Hilbrand, Jeppe en Belle. Nou ja, dat vind ik wel mooi. Dan houden we het af, jouw roer. En die zullen dan toch nog wel een keer matten. Die zullen dan waarschijnlijk nog een keer voorkomen. Op de AC-lijn, dacht ik. De denkbeeldige Ze worden AC-lijn. eerst opgesteld. 4 hengsten overlegd Ja, binnen of ze de jury. bespreekt deze nog en maakt je dan de keuze wie dat ze stenen. Dat zou ik nog kennen. Daar had het nog wel van. Oei, oei, oei. Wat een dag. Ja, ik weet niet hoe het met u zit, maar bij ons stijgt de spanning. We hadden een hele mooie groep hengsten bij het kampioenschap. Jonge dekhengsten die nog niet op afstammelingen zijn goedgekeurd. We hebben als opdracht om te kijken welke hengst op dit moment het meest voldoet aan het fokdoel. Zowel qua rasuitstraling, bouw, beenwerk, stap en draf. En daarnaast natuurlijk ook het karakter. En we gaan voor de reserve. We hebben 4 hengsten overgehouden. Dit is de kopgroep van deze categorie hengsten. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is een hengst die veel jeugd uitstraalt. Die heel fijn op eigen benen draaft en stapt. Dat zal Herren wel wezen. Herren 5-2-4. En dan wordt Reservekampioen. Jeppe weer de kampioen waarschijnlijk. Nou, prachtig voor de familie De Vriesik. Ja, en dan zijn er nog 3 over. Ja. Misschien kunt u helpen. Heeft u een favoriet? Wie van de 3? Zo speelt zich het. Niks ten nadele van de andere 2 hengsten die hier ook nog overblijven. Een hele eervolle vermelding in dit kampioenschap. Maar kampioen, jongere hengsten, wordt een hengst die qua beleiding heel goed in het fokdoel staat. Een hengst die goed op het achterbeen kan komen. Jeppe 537. Komt toch net als een enorme verrassing. Al moet ik hem iets minder imponeren dan Slinier. Ja, dat klopt. Maar ja, toch de regelmaat Ja. waarin dat het Hindrum de hele Ongelooflijk. Marcial heeft. En de rest die erin zit. Rust, die Ja. uitstraalt is ongelooflijk. Formidabel, ja. Ja. Herren en Jeppe. Prachtig. Daar is het staan. Riene Stolman, Canna Nijdam, Van Stalman Dansing. De vakkers van het jaar. Kom maar even naar voren. Dames en heren, het moment. Fokkers van het jaar. Nog 1 keer, maar dan een tikkeltje luider. Voor Riene Stolman, Carla Nijdam. Een waanzinnige hengst, gepresenteerd door Henny van Roffel. Een dressuurtopper op Grand Prix niveau, internationaal gereden, in eigendom van Ted Kop Jansen, gefokt door Bert en Henny Timmer. En Remy Martin TKJ, ook wel Tigo BT genoemd. Applaus voor paard van het jaar 2024. Remy Martin TKJ. Dames en heren, hier het paard van het jaar, Remy Martin TKJ. Eigendom van Ted Kop Jansen, gefokt door Bert en Henny Timmer, die hem bij zijn geboorte Tigo BT hebben genoemd. Ja, en kijk eens wat Henny Roffel met Remy Martin TKJ laat zien. Dit is
paard van het jaar 2024. Juryleden hebben de paarden gezien. Zeg, we gaan ze niet meer aandoen om ze nog een keer te laten draven, dames en heren. We hebben een mooie dag gehad en we gaan het afsluiten. Er was er wat van de zesde al weer maar gebeuren. Nou, ik heb het gevoel dat Ja, is net kampioen begonnen. of het warierenprijs kampioen jongen is, maar dat je die net Bestuur, nou, super zijn best gedaan. de absolute Alles in een eretitel geweldig team. net jouwen. Nee. Ik kan me haast net voorstellen. We zijn aanbeland bij het algemeen kampioenschap van de Hengstenkeuring 2025. En wij weten al wie de kampioen wordt. Maar ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. We hebben hier 4 prachtige hengsten staan die zich heel goed hebben gepresenteerd. Johannes 484, Mathies 504, Herre 524 en Jeppe 537. De reservekampioen wordt een hengst die heel goed in het model staat. Een hengst die veel duurzaamheid toont. Een hengst die voldoende stapt en goed draaft met veel techniek. Wij maken de reservekampioen van de Hengstenkeuring 2025. Johannes 484. Wel degelijk. Dan wordt dat blenen. En dan gaan we over naar de kampioen. Een hengst met veel statuur. Een hengst die als hij vertrekt mooie schoft omhoog brengt. Die heel weinig tempo nodig heeft. Ja, Kampioen van de Hengstenkeuring 2025. Jeppe 537. Jeppe 537. Net helemaal onverwacht. Een mooie kampioen. Een kampioen die versierend, een kampioen die OSA stabiel is, OSA in balans is. Maar ik een prachtige reservekampioen. Een kampioen al van Irmelien. Die nog altijd presteert, nog altijd een shell en verleden die bij de orde hier is een kampioen werd en nu ik nog als belening reserve algemeen kampioen werd. Prachtig mooi. Formidabel om op zo'n podium zijn Heath samen te belenen. Ja, hè? We gaan afsluiten. Nou ja, ten voren brengen. Het moet al beginnen te wennen voor degene die het want ik ben net hier is hier op dit moment als debutant in de ring als winnaar. nee, Het nieuwe Maar jaar. misschien wens ze het wel nooit. ik denk het net. Jeppe 5, 3, 7. Reservekampioen Johannes 484. Maar dames en heren, dit is de champion. We sluiten nog even aan mij. Uw eigen noemer, die noemer. Jan Vonger, hoe is dit, de winnaar vandaag met Jeppe? Dat is iets onbeschrijfelijks. Ik bedoel, je wordt niet meer zo kampioen. En hij is vorig jaar ook kampioen geweest. En nu wordt hij het weer met volle overtuiging. De eerste veuletjes zijn van hem geboren. Dus dat zijn natuurlijk fokhengsten. Dat zijn hengsten die in principe ingezet worden voor de fokkerij, voor de dekkerij. En de eerste veulens zijn heel veelbelovend. Maar ja, dat kan eigenlijk ook niet van zo'n mooie hengst. Een hengst die heel mooi in statuur staat, een rastypische hengst. Die heel goed kan stappen en goed kan draven en nooit teleurstelt. Dus ja, wij zijn daar super blij mee. Ja, geweldig. Gewoon echt geweldig. Ik bedoel, magistraal. Wat dat hinder voor u betekent en wat hij doet. Ja, geweldig. Wat ik jammer vind dat we net nog een rondje draven maar aan het eind. Die regels die ben wat verloren. Ik bedoel, de beste wil je graag nog een keer zien. En dat vind ik altijd heel leuk. Maar een machtig mooi dag. En ja, hier zit een heel tevreden man. Henk, het is mooi hoort. Meide, u dank van die. Jou ik maatje Rijn aan deze uitsturing. Ik u dank van alle mensen die hier achter de schermen werken, want dat was een hele ploeg. We hadden graag voor jullie en we hopen dat je de tak al hier vanzelf weer bij binnen. Ontom. Dit programma waard mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Vierda Vermogensbeheer.